In deze video leggen we uit hoe je de tent op- en afbouwt. Dit zijn de onderdelen die je nodig hebt. De basistent is voorzien van een vast kuipzeil. Zoek een plek waar de ondergrond mooi vlak is. Gebruik een ondergrondzeil om de bodem van de tent schoon te houden en rol de tent uit. Zet het kuipzeil in deze volgorde vast met de grondpennen. Sla de grondpennen schuin de grond in. Zo blijft het grondzeil ook in gebruik goed vastzitten. Open de beide tentdeuren en sla deze open naar achteren. Pak de blauw gemerkte nokstok en de beide rood gemerkte voormasten en zet ze in elkaar. Schuif de nokstok in de stoksleuven aan de bovenkant van de gevel. Breng ook de beide voormasten aan en voer de pennen door de nokogen in het dak. Plaats de onderkant van de voorstokken binnen de rand van het kuipzeil. Sla de deuren weer terug en trek met de luifellijnen de gevel overeind. Zet de beide luifellijnen vast. Plaats de kleine stokplaatjes onder de voorstokken. Zet de beide luifelstokken onder de luifel. Met de schuine stokplaatjes fixeer je de stokken op de juiste plaats. Plaats de hoofdmast. Laat eerst een onderste deel achterwege, zodat je nog makkelijk bij de nok kan komen. Zo installeer je de gordijnenset. Vouw het achtergordijn uit en hang het op aan de hoofdmast. Sluit de rits naar de achterkant van de tent. Sluit ook de klittenbandjes om de hoofdmast. Hang daarna ook het voorgordijn op aan de hoofdmast. Sluit de ritsen aan de zijkanten. Bind het bandje vast aan de D-ring. Sluit ook de klittenbandstroken aan de zijkant. Zo installeer je de binnentent. Rol de binnentent uit. Zet rondom de gespen vast aan de onder- en bovenkant van het muurtje. Werk hierbij van achter naar voren en leg het klittenband op zijn plek. Hang daarna de binnentent op aan de hoofdmast en sluit de ritsen aan de zijkanten. Breng de beide geel gemerkte nokstokken aan tussen de voormasten en de hoofdmast. Plaats de regenkapjes op de nokogen. Breng het vierde deel aan bij de hoofdmast en zet de mast op het stokplaatje. Sluit nu ook de klittenbandstroken aan de voorkant van de binnentent. Plaats de nokstokken over de pennen van de voormasten. Sluit de ritsen aan de zijkanten van de binnentent en bevestig de klittenbandstroken. Rits de beide deuren dicht voordat je de tent gaat afspannen.
Na bevestiging van de voorste scheerlijnen ga je verder vanuit midden-achter naar de zijkanten. Span de scheerlijnen in het verlengde van de naad waar ze aan vastzitten. Zo installeer je het opbergschort. Plaats de ring over de pen van de voormast. Bevestig de lusjes aan de binnenkant van de tent. Zet het opbergschort vast aan de voormast. Span de tent nog 1 keer na om hem helemaal strak en plooivrij te zetten. Zo installeer je de zonneluifel. Rits de zonneluifel aan de bovenkant van de vaste luifel. Breng met de 2 extra stokken de voorkant omhoog en plaats hier voetjes onder. Plaats de beide scheerlijnen een beetje schuin naar buiten. Span de scheerlijnen goed aan. Zo installeer je de zijschermen. Haal de spanning van de voorluifel. Plaats de ring van het zijscherm onder het nokoog van de voorluifel. Span de scheerlijnen van de voorluifel weer aan. Span het zijscherm uit met rubberen ringen. Werk vanuit het midden van het scherm naar links en rechts, om en om. Plaats de grondpennen in de slikranden. Zet het lusje van het zijscherm vast aan de zijkant van de voorluifel. Zo installeer je de varioluifel. Plaats de ring van de varioluifel bovenop de zijscherm en onder de voorluifel. De varioluifel wordt aan de bovenkant van de vaste luifel aangeritst. Plaats het regelhoedje bovenop de ring van de varioluifel en onder de voorluifel. Rits de varioluifel ook aan de zijschermen vast. Maak de scheerlijnen met de karabijnhaken vast aan de varioluifel. Voor de varioluifel zijn er 3 extra stokken. Zet de langste stok in het midden. Fixeer de stokken met de schuine stokplaatjes. Met de scheerlijnen breng je de varioluifel verder in model. De tent is nu helemaal klaar voor gebruik. Veel kampeerplezier! Nu leggen we je uit hoe je de tent afbouwt. Borstel de tent af als de tent helemaal droog is. Haal de scheerlijnen van de varioluifel los. Verwijder de varioluifel en vouw deze op. Verwijder de beide zijschermen. Verwijder de binnentent of de gordijnenset.
Haal de scheerlijnen los, maar laat alleen de voorste 2 scheerlijnen nog even vastzitten. Goed gereedschap. Een haringtrekker is handig bij het verwijderen van grondpennen en haringen. Verwijder overtollig zand en maak de haringen schoon. Haal het onderste deel van de hoofdmast er onderuit. Verwijder de geel gemerkte nokstokken. Haal daarna de hoofdmast uit de tent en vergeet niet de voetplaat mee te nemen. Verwijder de luifelstokken. Maak de laatste scheerlijnen los en laat de gevel rustig op de tent terugvallen. Verwijder de blauwe nokstok en de beide voormasten. Sluit de ritsen van de deuren. Verdeel het doek over het grondzeil. Laat het grondzeil zelf daarbij nog even vastzitten. Vouw vanuit de randen het doek naar binnen toe op. Leg de gevel als laatste netjes neer, zodat deze als laatste bovenop komt te liggen. Maak nu het grondzeil los. Vouw beide zijden naar het midden en daarna nog 1 keer dubbel. Rol de tent op, van achteren naar voren. De pakriemen houden het geheel bij elkaar. De tent gaat in de tas, klaar voor een volgende vakantie. Bedankt voor het kijken. Heb je nog vragen? Neem dan gerust contact met ons op.